Oké, we zijn begonnen. Hallo beste kijkers en welkom bij een nieuwe video hier op JWZO High Technology. En dit is de allereerste podcast op ons kanaal. En ik ben Jim. Ik ben Wessel. En zoals je misschien opvat aan onze stemmen, we praten Nederlands. Dit is omdat... we zijn ons kanaal origineel Engelstalig begonnen. Maar we hebben besloten om toch over te stappen naar Nederlands. We denken niet dat dit super veel invloed gaat hebben, aangezien we nog niet heel lang op YouTube aanwezig zijn of veel abonnees hebben of dergelijke. Nee. En dit is een nieuwe serie die we eigenlijk gaan introduceren. Het is een podcast genaamd Babbeltjes Maken. En dit wordt een wekelijkse serie. Iedere vrijdag nemen we het op en waarschijnlijk wordt het dan die vrijdag of zaterdag ook al geüpload op YouTube. Mm-hmm. En we gaan het gewoon hebben over een paar onderwerpen van die in de week zijn gegaan. En in deze video willen we het een beetje hebben over de films die een beetje zijn afgespeeld. Die nog gaan komen of die al wat ouder zijn. Of die bijvoorbeeld afgelopen donderdag is uitgekomen. Ja. En ja. Daarnaast gaan we het ook nog hebben over twee dingen die in het nieuws zijn geweest. Yes. Of in de krant. Ja, dit zijn spannende artikels. Spannend. Kunnen we nu al zeggen. Ja, heel spannend. In ieder geval, ja. We gaan het eerst even hebben over Deadpool 2. Yes. Wessel. Ja. Heb jij de eerste Deadpool gezien? Jazeker. Dat was 2 jaar geleden, of 2016 was dat. In maart volgens mij. Maar ik vond... Hij weet het gewoon nog, ja. De maand zelfs. Sorry, ja, ik ben heel nerdig in. En ik vond hem geweldig. Wat vond jij ervan, Jim? Ik vond hem echt supergoed. Ik vond de humor erin vond ik geweldig. Ik weet nog wel dat mijn moeder die film eerder heeft gezien dan ik. Dat is erg. Mijn moeder, waarom neem je dit op? Mijn moeder die was er met een vriendin naartoe geweest. En die zei, Jim, die film moet je echt zien. En op een gegeven moment, echt een jaar daarna pas. Dus de film was alweer een jaar oud. Mijn moeder had hem echt gezien toen die uitkwam. Mm-hmm. Ik weet niet in welk jaar Deadpool 1 is uitgekomen. 2016, zei ik. Oh ja, maar ik dacht dat je daarmee bedoelde wanneer jij hem had gezien. Nee. Je hebt hem echt op release gekeken. Ik heb hem dus ergens in 2017 gekeken voor het eerst. En voor de tweede keer ook ergens in 2017. Want ik vind het gewoon een super goede film. Mooi. Super grappige film, maar ik was niet de gelukkigste toen ik hoorde dat er een deel 2 zou komen. Nee, ik ook niet. Toen ik hoorde dat er een deel 2 kwam, dacht ik, nou, moeten ze dat wel gaan doen. Ja. Maar ze hebben het toch gedaan. Ja, en de eerste recensies... zijn alweer uit. Natuurlijk, de film is gisteren in de bios verschenen in de bios. Dus er zou nu veel meer informatie over bekend zijn. Maar we zijn er niet om dingen te spoileren. Bijvoorbeeld de derde onderdeel waar we het over gaan hebben. Dat is een film die wij al hebben gezien. Maar we gaan niet spoileren of dergelijke. Dus nu ook met Deadpool 2, al hadden we hem gezien, gaan we er niet over spoileren. Nee. Maar nu hebben we hem allebei ook niet gezien. En ik ben er persoonlijk niet van plan om naartoe te gaan in de bios. Ik ook eigenlijk eerlijk gezegd niet. Ik wacht wel dat die gewoon op DVD is en dan gaan illegaal van het internet afhalen ergens. Ja, precies. Gewoon ergens van het internet afplunderen. Ja, en dan kijken of die leuk is. Ja. Maar ja. En wat zeggen de mensen over Deadpool 2 tot nu toe? De mensen zeggen dat er eigenlijk een beetje de verrassing er vanaf is. Wat wij ook al een beetje dachten erover. Een beetje zagen aankomen. Ja, dus dat... klopt met onze intuïtie eigenlijk. Ja, het hele fantastische aan Deadpool vind ik vooral, zeg maar, er zit zoveel humor in. Er zit van leedvermaak tot de third wall breken. Ik weet niet of je weet wat ik daarmee bedoel. Ja, dat hij ineens naar de camera begint te kijken tegen je begint te praten alsof hij daadwerkelijk tegen jou heeft. En dat vind ik zo fantastisch aan Deadpool. En ik denk, voor één keer is dat leuk. Ja. Maar als de regisseurs of als de makers eenmaal doorhebben van, hey, dit vinden ze leuk. Ja. Ben ik persoonlijk bang dat ze dat in deel 2 alleen maar gaan herhalen. Ja. En dat ze het dan een beetje gaan verpesten. Maar de geweld vind ik ook wel vet. De actie, zeg maar, in Deadpool 2. Yep. Zag ik ook wel wat dingen die dacht ik, nou, het ziet er nog wel goed uit. Maar de humor, daar heb ik niet meer veel mee, inderdaad. In het begin vond ik het wel echt gewoon grappig. Ik ging helemaal dood bij die film van het lachen. Echt ja, waar. Ik ook. Echt... de bank was te klein, zeg maar, zou ik zo maar zeggen. Maar ja, de mensen denken erover, ja, de sarcasme is een beetje, de verrassing is een beetje vanaf. En ze vinden het niet echt meer spannend voor een deel 2, zeg maar. Dus ik denk dat ze echt inderdaad op één deel moesten houden. Ze hadden het op één deel moeten houden. Ja, of een Deadpool bij de Avengers bijgooien, zeg maar. Dat
hadden ze ook nog gekund. Dat had gekund, maar ik weet niet of dat het slimste was. Want ik had altijd zoiets... Ik vond Deadpool wel een interessant concept, zeg maar. De superheld. Mm-hmm. Ik vond zijn pak er gaaf uitzien. En dan win je mij al, zeg maar, als je een gaaf pak hebt. Ja. Maar na, zeg maar, voor mezelf wat research te hebben gedaan... Ja. Raakte ik al snel teleurgesteld. Want ik weet niet of jij de comics een beetje hebt gelezen. Zeker, ja. En ook dat je weet hoeveel er eigenlijk fout is aan de Deadpool zoals wij hem kennen. En de Deadpool van in de comics. Ja. Hoeveel verschil erin zit. En klopt niet veel meer van. Nee, er klopt niet veel meer van. En dat is wat ik persoonlijk niet leuk vind. Ik vind het gaaf dat hij goed met zijn pistooltjes kan omgaan. En zijn twee katanas op zijn rug heeft. Jezus, nou. En of hij dat in deel 2 ook weer gaat doen, dat gaan we vanzelf wel zien. Ja, dus daarmee willen we deze onderwerp even afronden, denk ik. Ja, en we gaan het nu weer hebben over een nieuwe film die in de bios komt, die volgende week uitkomt. Ja. Namelijk de Han Solo. Ja, een Star Wars Story. Een Star Wars Story. Ja, zeker. Star Wars Story, ja. Ik ga het meteen zeggen, ik ben zelf niet zo'n grote fan van Star Wars. Ik ben vorig jaar voor het eerst... naar de bios gegaan voor een Star Wars film. Mm-hmm. Het was niet de eerste Star Wars film die ik heb gekeken, maar wel de eerste die ik af heb gekeken. Oké, dus je hebt het niet lang volgehouden. Ik heb het niet lang volgehouden. Ik geef eerlijk toe, toen ik de bioszaal uitliep vorig jaar, dus bij de nieuwste deel... Last Jedi. Dank je. Ja. Vond ik het heel gaaf, het concept van de film, en ik vond de special effects er natuurlijk fantastisch uitzien. Maar ik ben zelf meer een Hobbit, Lord of the Rings typeje. Ja. En ik heb dat sci-fi wel een kans gegeven, maar het is niet echt iets voor mij. Nee, vind ik zelf. Ik was wel, vroeger was ik wel een hele fan ervan. Van Star Wars. Van Star Wars, ja. Maar nu ik een beetje de achtergrond ga kijken en dat het steeds meer op elkaar gaat lijken, ben ik ook een beetje gaan afhaken. Want het deel 8 leek echt bijna weer op deel 5. En deel 7 leek weer op deel 4. Ja. Dus het herhaalt zich alleen maar om alleen maar geld te verdienen eigenlijk. Ja. En dus wordt het wel een beetje saai nu. Maar de Han Solo die schijnt wel heel apart te zijn. Want die schijnt weer totaal anders te zijn dan de rest van de Star Wars films. Dus ja. Het biedt hoop. Dus ik... En hoe zit het met die nieuwe acteur? Ja. Voor Han. Die nieuwe acteur die schijnt een beetje bitchy te doen op de set eigenlijk. Oh god. Ja, want die schijnt een beetje, ik ben Han Solo en die loopt als een beetje als een baas over de set. Ja, precies. Hij heeft het idee van ik ben nu de bekende Han Solo. Juist. En ja. Bijna alsof hij van zichzelf gaat denken dat hij de afgelopen hoeveel jaar ook is geweest. Juist, ja. Want... Maar dat klopt niet. Nee, natuurlijk niet. Het is nu een jongere versie. Dus daardoor was het niet altijd gezellig op de set. Helaas. Ja. En er ging al sowieso wat dingen niet goed tijdens de opnames. Want er was ook een regisseur switch gemaakt. Een regisseur die het eerste deel ging maken, zeg maar. Die had een heel andere fantasie eigenlijk over... Ja, ze hebben dus uiteindelijk gezegd... Nee, we knikken jou eruit. En we willen een vervanger voor jou, zeg maar. We hebben ze toen een vervanger geregeld. Dus dat was ook midden in de opname, zeg maar. Toen was het bijna klaar. Ja, hoeveel geroezen moest dat op de set ook maar heeft geleverd. En wat voor een eikel die Han Solo ook is. De eerste recensies waren wel zeer positief over de film. Ja, dat verbaasde me ook. Ik denk, nou, dat wordt echt... Een flopper. Ja. Echt gewoon... Maar ja, wie is er nu al heen geweest? Dat zijn waarschijnlijk die diehard Star Wars fan. Ook, maar dit zijn ook echt acteurs die zeg maar naar een grote festival zijn gegaan in Cannes. Ja, dus dit is een grote filmfestival. Ja, ze zijn zelf acteurs of zitten in ieder geval in dat wereldje. Yes, en die vonden het wel een goede film. Die vonden het wel een goede film. Ja, dus de eerste reacties zijn top. Maar... Ik weet niet of ik er zelf naartoe zou gaan, maar... Ik wil hem wel zien. Dat nou is wel, voor de mensen, Wessel en ik, die gaan wel relatief vaak naar de bios. Ja. De films waar ik tot nu toe die jij bent over geweest, ik ga nu het hele onderwerp van de podcast veranderen. We gaan zo naar het volgende onderwerp. Ja. Ik ben bijvoorbeeld naar The Avengers geweest. Oh, echt? Ja, echt waar. Met Wessel samen. Rot op. En naar bijvoorbeeld The Quiet Place ben ik heen geweest. Oh ja, ja. Die vond ik zelf aardig goed. Jij hebt hem volgens mij 2 dagen daarna alweer online kunnen bekijken. Ja, sorry. Tot jouw grote verbazing. Ja, ik wist het ook niet dat het kon, maar... Ja, maar we zijn beide grote filmfans. Maar de eerste films die we nu hebben besproken, Deadpool 2 als Han Solo, geen films waar wij naartoe gaan. Helaas niet. En Deadpool is natuurlijk al uit en Han Solo is niet echt een film waar we naar uitkijken.
moeten we wel zeggen. Maar die is nog niet in de bioscoop, hè? Die komt pas volgende week. Ja. De film waar we het nu over gaan hebben. Het grootste internet meme, de grootste internet gesprekken worden nu, alle krantartikelen zitten er vol mee. De grootste film al. Avengers. En deze film is voor ons echt het tegenovergestelde van al die negativiteit waar we het juist over hebben gesproken. Ja. Want deze film willen we beide gewoon het liefst een tweede keer in de bios zien. Zeker, ja. Misschien nog wel drie, maar... Misschien zelfs drie keer. Ja. Wat hebben we allemaal te vertellen over Avengers? Nou, in ieder geval dat we niet gaan spoilen, in ieder geval. Dat gaan we in ieder geval wel zeggen. Want dat zou wel zonde zijn voor de mensen die nu gaan luisteren. Ja, en die hem nog niet hebben gezien. Juist. Maar ja, de grootste film op dit moment is dus Avengers Infinity War. Want de film heeft in 11 dagen hebben ze gewoon al $1.1 miljard opgeleverd. Dat is toch niet normaal? Dat is het. $1.1 miljard. En... Realiseer dat even. 1,1 miljard. Ze staan op nummer 1 of... Probeer dat niet te zeggen. Wat is staan op nummer 1. Dus echt. De meest verdiende film. In 11 dagen dus. Was het is toch een voorzetter, zeg maar. Ja. En weet je ook toevallig op wat ze nu zitten? Nee, de laatste keer dat ik heb gekeken was het 1,6 miljard. Nou, dat is al bijna 2 miljard binnengelopen. Nou, ik ben benieuwd wanneer ze de 2 miljard aantikken. Ja. Maar ik ben zeker dat ze het gaan doen. Ik geloof erin. Ja, ik denk het ook. Ja, dat gaan ze wel halen, denk ik. En hoe heet het? Ze hadden de record gebroken van Star Wars, de Force Awakens, het 7e deel dus. Ja. Want die had binnen 13 dagen $1 miljard opgeleverd. Nou ja. Maar ja, Avengers heeft dus in 11 dagen al 1,1 miljard opgeleverd. Ja, dus dan zijn zij wat sneller. Hoe sta jij jezelf tegenover de Marvel Universe? Goed. Van mezelf ken jij het verhaal natuurlijk al. Ik was zelf ook niet echt een superhelden fan. En dan hoor ik je denken, ja Jim, wat haat jij nou niet? Nou, weinig. Maar ja, dat klopt. Ik had zelf niet heel veel met superheldenfilms. Ik vond Iron Man wel cool. Ik vond Thor wel gaaf. Dus ik speelde heel veel videogames. Dus daar is Thor ook best wel vaak in verwerkt. Maar eigenlijk toen ik hoorde dat dus Avengers Infinity War zou uitkomen. En Wessel was er heel enthousiast over. Dus zeker. Toen heb ik eigenlijk in de weken een beetje Marvel films gaan inhalen. Een beetje de belangrijkste kijken. Eerst natuurlijk het eerste en tweede deel van The Avengers. Ja. Maar daartussen ook een paar andere Marvel films. Ja. En toen ben ik erheen geweest. En hoe lang was de film? 164 minuten volgens mij. Ja. Het was verschrikkelijk goed. Iedere minuut van die film. Was goed, ja. Ja. Ik heb er een beetje met anderen over gepraat. En die vonden het jammer dat ze op een gegeven moment naar dat plekje van Black Panther heen gingen. Ja, Wakanda. Ja, dat vonden ze een beetje saai. Ja. En in het midden vonden ze het een beetje gehaast. Ja, maar eerlijk gezegd, ik denk dat als ik de film de tweede of derde keer zie, dat ik daar meer op let. Maar de eerste keer, ik heb gewoon zo erg genoten. Ik heb echt genoten. Ja, dat was gewoon echt zo goed in elkaar gezet. Want meteen die eerste actie al meteen was echt gewoon geweldig. Ja, dat... je was meteen in het wereldje, zeg maar. Ja, je zat gewoon direct boem in het verhaal. Ja, en guy. In de eerste scène kan je meteen al aanvoelen gewoon en eigenlijk al een beetje zien hoe sterk Thanos eigenlijk is. Ja, ja. Maar we zitten al te spoilen, hè, eigenlijk. Nee. Ik zeg niet wat er te zien is. Ja, oké. Dan mag het. Maar ja, volgend jaar hebben we dus weer een tweede deel van Avengers Infinity War. Hoe die heet, weten we nog niet. Want de regisseurs zeiden, ja, het heeft iets te maken met wat er is gebeurd in deel 1. Nee, inderdaad. Wat ze dus hebben gezegd is, het nieuwe Avengers deel... heeft een titel die tegelijkertijd ook meteen de spoiler is voor deel 1, wat nu in de bioscoop is. Wat nog steeds draait natuurlijk. Ja, zeker. Dus dat wordt nog wel spannend wanneer dat bekend wordt over hoe het gaat heten. Want ik ben best wel benieuwd naar de titel, zeg maar. Ervan. Ja, ik ben gewoon heel erg benieuwd naar de film en ik heb gewoon nu al super veel zin om naar die film te gaan. Zeker, ja. En het einde vond ik ook wel... spannend, niemand, gek. Niemand zag volgens mij het einde aankomen. Nee, ik sowieso niet. Ik weet niet hoe het met jou zat. Nee. Wat het dan was, is net zoals eigenlijk waar we het net over hadden met Star Wars. Op een gegeven moment moet je kunnen zeggen, oké, het is wel mooi. Ja. Maar ik vond Age of Ultron vond ik een
leuk deel van die Avengers. Ja. Maar als ik hem nu moet vergelijken met Infinity War, ja, dan denk ik, ja, Age of Ultron was een leuk tussendeel inderdaad. Mm. Het was wel leuk bedacht, het idee erachter. Ja. Maar Infinity War, dat geeft het gewoon zo'n mooi nieuw verhaal. En er zijn zoveel leden natuurlijk bij het team van die Avengers gekomen. Dat gewoon deel 2 zometeen van die Avengers. Ja, het wordt gewoon super. Ja, het wordt super groot. Wat ik nog wel even wil mededelen is dat de directeur van Disney had gezegd dat volgend jaar komt er een film uit, dus Avengers deel 4. En toen zeiden ze eigenlijk, nou, we willen gaan stoppen na dit deel met de Avengers, maar de solo films. Ja, vind je het verstandig? Ik vind het verstandig als ze na het volgende Avengers deel stoppen. Okay. Met de Avengers dan natuurlijk. Ja. Ze komen nog wel dan met solo films nog wel. Ik vind sowieso het team van die Avengers, ondanks dat ik net zeg hoe gaaf het is, hoe groot ze worden, ik vind het te groot. Misschien moet er een apart deel, een nieuw deel van die Avengers komen waar ze maar een smal groep, een klein groepje zeg maar nog erbij hebben. Ja. Kijk, nu met Thanos als uitdaging snap ik dat ze iedereen nodig hebben, zo te zeggen. Ja, dat is moeilijk om hem tegen te houden, dat sowieso. Maar goed, de directeur had gezegd, eigenlijk is Avengers 4 wordt het laatste deel. Maar ze gaan denk ik nu toch nog beslissen of ze nog meerdere delen willen gaan maken. Ik vind het persoonlijk niet verstandig, maar als ik zo kijk en ik zie na 11 dagen ineens 1,1 miljard op mijn bankrekening verschijnen. Ja, dat was ook een reden dat ze zeiden, nou misschien kunnen we nog wat meer delen maken, want het is nog niet op, zeg maar. Ja, om het even zo te zeggen, of ze bij een Avengers 5, zeg maar, 5 wordt dat dan, of ze bij een Avengers 5 in 11 dagen de 1,1 miljard kunnen optikken, denk ik niet. Want mensen worden nou eenmaal steeds slimmer en ik denk eerlijk gezegd dat ik niet de enige ben die denkt van, oké, als ze hierna nog een deel willen uitbrengen, dan is het gewoon uitmelking voor geld. Ja. En of het dan even goed gaat worden als Infinity War, weten we niet. Dacht het niet. Ja, weet je niet. Dat weten we niet, nee. Maar hoe ze dit al hebben gedaan, dat had ik niet verwacht, zeg maar. Nee, ik had het ook niet verwacht. En zijn er dan dingen die jij echt vervelend vond? In de film? Nou ja, niet per se in de film, maar dingen die je had gezegd van, ja, ik vond het jammer dat ze dit niet anders hadden gedaan of zo. Behalve dan dat hij natuurlijk langer had gemogen. Ja, hij had voor mij nog 3 uur door mogen gaan. Daarom. Ze hadden van mij deel 2 erachteraan mogen plakken. Ja, zeker. Ja. Maar wat hadden ze anders kunnen doen? Ja, ze hadden het middenstuk hadden ze wel iets korter mogen doen. Want we begonnen eigenlijk meteen met actie. Toen werd het wat meer verhaal, zeg maar. Ja. Dus dat hadden ze iets minder mogen doen. Dat ze iets rustiger hadden gedaan. Ze hebben het zichzelf eigenlijk heel moeilijk gemaakt. Even als voorbeeld, maar bij bijvoorbeeld The Hunger Games, hoort de origineel 3 delen te zijn. En bij het allerlaatste deel hebben ze gezegd, oké, dus de groot, we plakken het in 2 delen. Dus ook met Harry Potter. Ook met Harry Potter. Geweest, ja. En of ze dat met Avengers hadden moeten doen, weet ik niet. Maar ze hebben het zichzelf moeilijk gemaakt, want ze moeten superveel verhaal vertellen. Ze moeten superveel dingen laten gebeuren. En ze geven zichzelf daar dus 164 minuten dan even voor. Ja, even. Nou, het is lang, volgens mij. Het was lang, ja. Het was lang. Ja. Maar, zoals jij al zegt, in het midden was het zoveel verhaal. Omdat ze dat allemaal natuurlijk even moesten zeggen. Sommige dingen werden ook heel kort even besproken. Ja. Terwijl ze daar, dat wou ik zeg maar als argument geven. Van mij hadden ze op sommige dingen, sommige gebeurtenissen in de film, hadden ze wat dieper op in mogen gaan. Ja, iets meer emotie ook. Ja, precies. Niet zo gehaast van, oké, dit is gebeurd, op naar de volgende scène. Ja. Maar er zat wel goede emotie in al, vond ik. Ja, ja. Dat was wel echt top. Dat je echt van de ene kant, de ene keer word je blij, omdat ze weer een goede grap verzinnen. Ja, ik vond de humor in de film, dat wou ik net zeggen. Als ik het moet vergelijken met het eerste deel van Deadpool, vond ik dit wel een betere film. Ja. Maar ik vond de humor ook niet veel slechter. Ik vond Deadpool een verschrikkelijk grappige film, maar ik vond deze film ook gewoon verschrikkelijk goed. En verschrikkelijk lachen. Ja, het was ook zeker lachen op sommige momenten. Ja, zeker. Ook gewoon heel grappig dat heel die zaal ook meelacht. Ja, daarom. Dan heb je echt het gevoel, ik ben niet de enige die het grappig vindt. Ja. Ja, dus dat was, het was een goede film. Het was zeker echt een ontzettend goede film. Ja. Nou, over de recensies van Avengers gaan we het verder niet hebben. Die kun je helemaal zelf opzoeken. Ik kan je garanderen dat 90% ervan
positief zou zijn. Ja. En je hoort ons waarschijnlijk terug als deel 2 eraan komt. Yes. Ja, ja, ja. Met onze verwachtingen voor die film. Dikke jaar. Ja, dikke jaar. Hoe gaan we dat volhouden? Dat vraag ik me ook nog steeds af. Mooi, ben ik niet de enige. Nou, we gaan het nu even hebben. Nou, we gaan nu naar het volgende onderwerp. Ja. We gaan het hebben over een krantenstuk. Ja. En dit ligt heel diep bij Wessel en mij. Ja. Omdat wij, dit komt een beetje van onze generatie. Piedi, piedi, piedi. Als kinderen keken wij namelijk ontzettend graag Bassie en Adriaan. Ja. En dit volgende artikel gaat over Bassie. Ja, Bassie. Oh, vertel het eens. Vertel het eens, Wessel. Ja, hoe zou ik het uitleggen? Hij kapt ermee. Bassie stopt. Hij stopt ermee. Waarom? Waarom stopt hij nou? Als Bassie. Ja. Ja, Bas van Toor, zijn echte naam. Ja. Ja, hij stopt met het optreden als clown Bassie. Hé, eindelijk. Werd het tijd. Oh, hoe oud is die man? Hij is 82 jaar oud al. 82 inmiddels al? Ja. Dat kan echt niet. Ja, hij heeft al zijn clownspullen heeft hij in een koffertje gedaan. En het staat nu op zolder, zei hij. Oh. Ja. Dat vind ik dan mooi dat hij dat met ons deelt. Ja. En de laatste woorden waren dagvriendjes en vriendinnetjes. Als clown Bassie. Als clown Bassie. Ja. Nou. Daarna was het geen clown Bassie meer, maar was het gewoon Bas van Toor. Bas van Toor, ja. Ja. Arme Bassie. Ik weet zeker dat ze kleinkinderen... Ah nee, Bas. Ik weet zeker dat ze kleinkinderen als die heeft super trots op hem zijn. Ja. Apentrots. Ja. Zijn vrouw ook. Die zijn helemaal met die grote rode neus altijd blij geweest. Ja, lijkt me heel opwindend. Ja. Oh, sorry. En dat is... Kindvriendelijk houden. Oh ja, sorry. Luister kinderen mee. Ja, nee, ik vond Bassie en Adriaan als kind supergoed. Maar als we het een beetje moeten vergelijken, wat denk je dat de grootste rival van Bassie en Adriaan een beetje was? Als kindershows. Ik denk de Baron. Ja, dat lijkt mij ook. Ja. Wat vond jij van Bassie en Adriaan als kind? Ja, geweldig. Je leerde er wat van. Het was spannend. Het was, Maar nu de echte vraag. Vond jij het beter dan Ernst en Bobby? Ja, ik vond het beter dan Ernst en Bobby. Ik niet. Nee, jij niet. Ik niet. En waarom niet? Waarom niet? Omdat Bassie en Adriaan, daar had ik veel meer inlevingsvermogen. Want ik was dom, ik ben dom en ik kon gewoon zo fijn kijken daarnaar. Ja, maar je leerde wel wat meer over met Bassie en Adriaan dan met Ernst en Bobby. Ja, dat is zeer zeker waar. Ja. Je leerde niet niks. Nee. Het was gewoon allebei supergoed. Ja. En hoeveel seizoenen zijn er wel niet? Ik bedoel, van Ernst en Bobby kan ik ze opnoemen. Ze zijn naar de camping geweest, naar het bos. Ze zijn boswachter geweest. Ze zijn, Ja, bij Bassie en Adriaan zijn ze veel te veel geweest. Ja, dat zeker. Dat zeker. Plaaggeest ook. Daar heb ik nog trauma's over. Dus, plaaggeest, ja, dat is nachtenlang niet geslapen. Echt, echt waar? Ik was bang voor die man met die leuke lach van hem. Echt geweldig. Nou ja, daarna werd het steeds leuker, zeg maar. Met de Baron, en met vlugge Jaapie, en met die dove, hoe heet die ook alweer? B100? Nee. Ik weet niet meer. Nee, ja. Ik weet het echt niet meer. En die een zegt altijd, ik heb altijd pech. En, Ja, Wessel en ik zaten niet zo lang geleden en hij tikt me aan en hij is van, hij stopt ermee. Ja. En ik denk, wie? En hij laat een artikel zien, Bassie stopt. Ja. Ja, we waren allebei doodongelukkig natuurlijk. Ja. We hebben ons ook even mentaal... Mentaal moeten voorbereiden voor deze opname. Ja, dat was echt niet normaal. Ja, dat was wel echt even... Ik dacht, hij zou overleven, maar nee. Hij was gestopt. Ja, 82 jaar, echt een prachtige leeftijd. Ja, maar dan gaan we nu een leuke bruggetje maken van de clown naar de kip. Ja, Songfestival was vorige week geweest. Ja, en de winnares was een kip uit Israël. Heerlijk. De Israëlische Netta? Netta, ja. Netta. Netta. Hij vond Netta aan. Heeft het Songfestival gewonnen met het nummer. Tot. Ja. Dat toy, sorry. Geen probleem. Dit is een toy. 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 Nou, heb jij het Songfestival helemaal gevolgd? Nee, ik heb wel in Arnhem gekeken. En dan die kip heb ik nog gezien. Maar hoeveelste is Wenen nou uiteindelijk gewonnen? Hij is mijn 26e.
Nee, hij is 18e geworden. Hij is 18e geworden. Ja. Hij was helaas 18e geworden. Volgens mij had hij gehoopt op de top 10. Ergens geweest. Hij wou de top 10 bereiken. Hij ging sowieso voor nummer 1. Nou, dat dacht ik al. Dat gaat niet worden. Maar... Ja, nee, ik vond het daadwerkelijk echt een goed nummer wat hij zong. Het was een goed nummer. Het was gewoon ook zuiver. Ja, Outlaw in hem. Ja. Het was het nummer wat hij zong. Ja, het was gewoon zuiver. Want die kip, ja... Het refrein, dat was gewoon echt mega vals. Echt, sorry dat ik het zeg. Ja, maar in het nummer heeft ze het dan over de hashtag MeToo. Ja, over hashtag MeToo, ja. En dat je niet zomaar mensen mag aanranden. En, Ja, hele mooie betekenis erachter. Over het overbrengen van die betekenis kunnen we nog wel een tijdje discussiëren. Of de imitatie van een kip het juiste is geweest. Nee. Ja, voor het Songfestival was het wel goed geweest. Ja, want dan krijg je natuurlijk veel aandacht. Waardoor mensen gaan stemmen, dan heb je het zo gewoon binnen hoor. Ja, oké. Okay. Ja, dat kan ik er niet afnemen. Dat is heel verstandig geweest. Ja. Maar ja, het viel gewoon op. De rest was gewoon mega vals. Sorry dat ik het zeg. Echt, het klonk gewoon niet. Het was gewoon echt bagger. Wij zijn er persoonlijk geen fan van. Nee, ik zeker niet. Ik kijk alleen omdat Nederland er even aan meedoet. Maar heb ik er helaas niet mee. Ja, precies. Maar we hebben nog één nieuwtje. Ik las gisteren dat de Lord of the Rings serie... Dat... Bonusnieuws! Ja, bonus! Niet opgeschreven, mensen. Dus het komt gewoon uit het hoofd, dit. Uit het hoofd, dit. Uit het hoofd. Hoe heet het? De serie gaat zich afspelen rond Aragorn. Dus het gaat over zijn jonge leeftijd gaan ze het over hebben, zeg maar. Rond Aragorn, dus het gaat gewoon over de jongere jaren van... Juist, van hem. Ja. Dus daar gaan ze het over doen. Ja. En het leukste is, het wordt ook nog de duurste filmserie ooit. Want ze gaan 5 seizoenen willen ze sowieso maken, zeg maar. Ja. Dus dat staat vast. Oké. Okay. En dat kost $200 miljoen per seizoen. Nou, dus dat is keer 5, dat is een miljard dollar al. Ze moeten even bij Infinity War aankloppen. Ja, dus dat zou ik zeker doen, want dan hebben ze het al, maar goed. Dus ja, dat wordt een hele dure serie. En denk je dat ze dat terug gaan verdienen? Ik hoop het voor ze. Ik denk dat het wel interessant wordt, want het is gewoon een geweldig wereldje. Ja, alleen ik was denk ik zelf enthousiaster geweest als er weer een... 3-delige filmserie kwam. Trilogie. Ik weet dat je kan zeggen, ja, aan een serie heb je meer, maar dat duurt langer. Ja. Maar ik heb het zelf, bij series heb ik het, terwijl er bij series zit er een weekje tussen 2 afleveringen. Ja. Nog steeds heb ik het bij series dat ik sneller afhaak. Dat ik het sneller heb van, nou, de volgende aflevering viel een beetje tegen. Mm-hmm. Ik weet niet of ik volgende week ga kijken. Ja, dat is wel zonde. En dan ga je langzaam weekjes overslaan totdat jij er uiteindelijk gewoon uitvalt. Terwijl bij, als ze het in films doen, The Hobbit, was die. Fantastisch. En iedere keer als we die zaal uitliepen, dachten we gewoon... Wauw. Shit. Weer een jaar wachten. Ja. Volgend deel. Ja. Oh, ik heb er zo'n zin in. Ja. Ja, dat was echt wel vet. Want dat was echt gewoon, denk ik, mijn nummer 1 film. Hoe heet het? Trilogie. Die je ooit hebt gezien. Die ik ooit heb gezien, ja. Ja, van mij ook. Van dat, mij ook. Ik gaf het al eerder aan. Ik ben meer van dat wereldje, zeg maar. Ja. Ik heb zelfs een tijdje Dungeons and Dragons gespeeld. Oh, okay. Beschamend. Nee, helemaal niet. Iedereen heeft zo zijn dingen. Daarom, maar ik vond het wereldje van The Hobbit, het was gewoon fantastisch. Ja. Ook van Lord of the Rings natuurlijk. Ja. Maar ik ben persoonlijk meer een Hobbit fan dan Lord of the Rings. Ja, ik ook. Want The Hobbit was echt gewoon super vet. Ja. En gewoon een goed verhaal ook. Ik vond het ook vooral dat Bilbo, vond ik een veel leuker karakter dan Frodo. Ja, was het ook. Hij had echt iets humors. En... Ja, hij heeft gewoon iets. Ik weet niet wat het goede woord ervoor is. Nee. Maar zijn karakter is gewoon bijzonder. En bij Frodo had ik dat niet echt. Frodo vond ik maar gewoon... Ja, het was een nerdje. Vond ik een nerdwerg. Iets. Ja, hij was niet zo dapper. Nee. Dus dat was het extra nieuws even nog. Nou, dames en heren. We zijn er doorheen. We tikken bijna het half uur aan. Heb jij dan genoten van de allereerste podcast hier op JWZO, Babbeltjes Maken?
kijk dan uit naar volgende week. Volgende week zijn we hier weer met gloednieuwe onderwerpen om te bespreken. Ja. En misschien wel weer een bonusonderwerpje. Als Wessel ineens besluit zonder het mij te vertellen er nog iets bovenop te gooien. Ja, vond ik even leuk. Was een leuke verrassing. Ja. Voor de mensen die vooral op dit kanaal zijn voor de dronevideo's. En die deze video toch nog leuk vonden. Maak je geen zorgen. Ten eerste, volgende week is er gewoon weer een super gave podcast die je kan luisteren. Ja. Maar de dronevideo's gaan ook zeker niet stoppen. En, zeker niet. We zijn zelfs al bezig met een wat groter project. Ja. Daar gaan we nog niet te veel over verklappen. Nee. Helemaal niet zelf. We zijn ook nog een beetje aan het experimenteren. Ja. En we hebben zelf het idee dat nu we zijn overgestapt naar een Nederlandstalig YouTube kanaal. Dat we veel beter in onze schoenen staan. We geven onszelf veel meer ruimte. Veel meer ruimte. En we kunnen ook wat meer bereiken. Dus we kunnen, hoeven niet een heel script voor te bereiden om goed Engelstalig te hebben. Zo. Yes, dat was een goed woord. In ieder geval, vonden jullie deze podcast leuk? Vergeet dan niet deze video een duimpje omhoog te geven. En laat vooral de reacties achter van hoe leuk je het vond. Of over welk onderwerp je ons volgende week wilt horen praten. Ja. Of misschien heb je wel kritiek en zeg je, nou, ik vind het echt schandalig dat jullie het niet hebben gehad over de nieuwe My Little Pony film die binnenkort uitkomt. Oh ja, dat was ik ook nog vergeten te vertellen. laat het allemaal in de reacties achter. Ja. Wij lezen ze en wij reageren. Ja. En tot de volgende keer. Tot de volgende keer.